Welkom bij de LVK-leedjes van het Limburgs Vastelovens Leedjesconcours. Honderden Limburgers hebben geprobeerd de afgelopen jaren om in die belangrijke finale van het LVK te komen. En dat is maar weggegeven voor een paar artiesten, een paar componisten en een paar tekstschrijvers. De opnames zitten bij ons in het archief en de komende 26 minuten gaan we weer door dat archief wandelen, door dat LVK-museum. We hebben ook weer nieuwe bezoekers in huis. We pakken met z'n allen de zeppel vast en gewoon kijken naar de historie van het LVK. 1998. Kijk eens aan, zeg. Nog het kilo's lichter. Ben heeft en een mooie stem, die kan mooie liedjes maken. En heel veel pareltjes komen van zien aan. Ja, dat is voor mij nog altijd een heel bijzonder liedje. Ja. Er wordt wel eens gezegd in de schrijverswereld van, oh dat schreef ik zo op. En ik heb dat dus niet. Ik ben uren, soms dagen, soms weken met tekst en muziek bezig. Maar dit liedje wordt eigenlijk zo te pen. Ik vind het jammer dat Ben eigenlijk alleen nog maar schreef, dat ik hem zelf niet meer op een podium zie. Het is opgedragen aan een overleden collega, Peter Kamps uit Limburg. En ja, als gedicht heb ik dat voor hem geschreven. Ja. En dit is dan ja, de vrolijke carnavalsversie ervan. En het is een de lach in de traan lied, ja. Hoe is dat geweest hier? Zou dit zit dat kunnen zien, de Stadsportaal? Nee. Dit is, eens even kijken. Daar komt Dat is midden is dat geweest. Ja? Ja, daar ik wel. Dat schien de zon des lentetijd van leven en geluk. Geniet van die momenten wat Leon Cardel, Flaris, oud-prins van Gelijn. Ja. Nou, leuk dat die allemaal meedoen in dat koor van Ben. Dat, ja. Hier staat Anita nog. Ja, Leon Cardel. Ja, Piet Jansen zie ik nog staan. Mijn zuster, Mieke. Dat is Pietje. Zeg, en Ben Erkens zit een paar keer al gewonnen. Ik zou 5 keer in totaal. 5 keer. En dan moest even niet vergeten dat Ben vanaf het eerste jaar erbij heeft gezeten. Ja. Dat was 77 in de finale in de Haanhof. Ja. Ik denk dat Ben ieder jaar had metgedaan. Vastelovend is ook, ja, humor is ook de lach in de tranen. En dat komt in dit liedje heel duidelijk tegen. Er zit een stukje relativering van het leven in. En genieten van het leven, dat is hier, ja. Dat nu en hier, dat het moment. want alles was de andere geus aan leven en geluk. Dat beste echt niet weet, het komt vanzelf weer naar die druk. 1999. Daar steekt nog het van wie Rode Hal, zeg ik het goed? Niet goed? Ja, daar gewoon voor met zitten dan de gang. En kreeg een leuk idee. Ik moog geen water. Leo Beurskes, ja, Cyril. En Geert Kremers, dus het was nog voor de cartouche-tijd. Door weer met vasten. Dat komt te later. Dat ben ik met mijn rabbedap. Kind zien tot dat ook in de stadsport al in zit dat is. Mijn rabbedap, ja, ja. Oh, dat is Belveld. Ja, dat was de eerste keer dat ik geen vuur zit aan die waar. Die klap. Ja, die maken toch altijd gewoon deze stoon zittert, hè. Dek, muzikaal wat moeilijker, maar leuke teksten. En dek ook dialectwoord erin, die, ja, ik kom uit Wiert, die ik niet ken, maar die van zichzelf spreken. Dat zou Guus Stene wel eens kunnen zien in zijn jonge jaren, hè? Ja.
Het was eigenlijk in het begin dat de Marotten niet meer hun liedjes zongen. Anders maakten ze een liedje en het wordt altijd gezongen door een van de Marottenzangers. Dat waren Matniel, Frans Tis hebben we gezien, Tij Hunnekes. En nu begon dus allemaal zeggen, die die het geschreven hadden, we gingen zelf kijken van ik heb een zanger of ik heb een zangeres of we maken een groepje dat om. Ja. Al hoor ik met de slag, dat ben ik met mijn rappen. Dit is Matniel. Ja. Waarom hou ik met de schnappel toe? Waarom deed die moeder nu? Als ik me grap. En ik achter ze de heer Stijnen zelf, hè? Guus. 2005. De Prinsenstraat. Volgens mij. Ja. Ja. Dat is in mijn ogen met stip het beste liedje van Cartouche. Ja. Ja, voor iedereen herkenbaar, was de Prins in de straat. Ja, en nu nog wordt volgens mij het schoons verseerde Prinsenhoes uitgeroepen. Leuk idee. Ja, zeker. We hebben toch wel aparte stilen ingebracht. De winnaar, het zit bij onze familie, toch een ganz ander ritme afwijkend. Hier is een Dixie. Maar wie er langs de buurman komt, toen hele het niet meer. En daarachter staat Guus, de grote schrijver, hè, het brein achter deze groep. Dit is goed, hè? Maar dit is ook voor mij een van die klassiekers wat dan niet hebben gewonnen, maar wat wel heel sterk zijn gebleven tot nu nog. Wat overal gedraaid werden. Ja. Het was wel eens dukker dat een winnaar niet het meest gedraaide liedje uit zo'n finale is. Nee. Ik denk dat Cartouche het de LVK zeker mee veranderd heeft, in positieve zin. De winnaar weet ik niet. Dit kan ik wel herinneren. En dat zijn ook liedjes als ze in de cafébes en ja, dat soort nummers werden gedraaid, dan deed ook de ganse tent met. Maar s'morgens vroeg loopt van die twee een briefje in de bus. Prins in de straat. En wat ik ook heel erg leuk vind in dit liedje is dat op een gegeven moment dat er gefluisterd wordt. Hè? Zo van een beetje geheim van de prins zit bij ons in de straat. Hè? Dat vind ik heel erg leuk gevonden. Maar goed, verwijt het zelf. Als ze net niet wint, dan wordt de winst daarna dubbel zo schoon. Ja, zeker. Dat zal voor haar ook gaan, denk ik. Ja, je zit er een van, Roy. Daar heeft wat Zeter gewonnen. Ja, mooi, prachtig shot om te kijken, geweldig. De prachtige zin, hè? We wisten al lang dat er een gooien zat. Dat is heerlijk. Ik ben wel Prins in de straat dan. Ja, maar tel eens even de kans in, Bill. 1999. RK basisschool en dan van Egelser of van... Ja, van Egelser. Ja. Ja, daar heb je weer zo'n liedje. Hoe ik van zeg, traditioneel, vastelavond is voor het volk. Ja, en ja. het volk, Ja. dat is ook de jeugd bij bedoeld. Ja, ja. En dan moesten dus geen teksten maken die uit de mond van de kinderen onnatuurlijk weergeven. Dus dan moesten we toch opletten op die tijd. Het probleem wat ik bij die kinderen, dat hebben we toen nog gehad, dat ze dus te veel kinderen allemaal tegelijk willen laten zingen. En bij de coupletten kan dat niet goed over. Dus nu voor jullie van jongens, laat dat dus door 1 of 2 laat dat zingen en laat dus de ganse groep dat doen. Er is nog een nieuwe opname gemaakt, want ze zaten in de finale. Weet je, dat ligt een beetje op een nummer van Nico Ploem. En dat maakt je loop van vroeger, Papa en de Kater. Ja. Ja, dat is wel leuk.
had toen wel nog naar die school gebeld of ze ons mee konden nemen, want ik denk, die hadden natuurlijk, die hadden natuurlijk heel veel stemmen. Die Even bonnen, dat is interessant. Dan had ik nog naar die school gebeld of ze ons dan konden metnemen bij het A-kruisen, want dan moeten er 6 A-kruisen, maar dat doen ze niet. Toen gaat voor dat. Ja, maar wat bedoelt ze dan met de zeggen? Ik snap even niet wat ze bedoelt. Als je de gaten tot een beetje koet begint te maken, ben je nou ook Hollands te vertellen natuurlijk. Nee, maar ik snap niet wat ze bedoelt te zeggen. Het is natuurlijk wel ook opvallend dat de begeleidingsmuziek, dat is dus het simpeler is wat dus op het moment dus allemaal gebeurt. Hè. Dus er is ook een hele ontwikkeling in de begeleidingsmuziek is gekomen. Van gewoon voor aan het drinken, voor zijn stuk en zijn kraag. Ja, maar ken je liedjes toch niet? Nee, maar het carnavalslied is ook voor kinderen. Gewoon een stof eigenlijk dadelijk. Maar dat bedoelt ze met te zeggen de kater van de pap, zodat de kater, de kat en de kater van... Ze hebben het niet over de kater van zichzelf. Nee. Als ze dat nu zouden zingen, ik heb een kater, dat zou wel anders zijn. Ze hebben het niet over de kater van de pap. De kids me wel voor. Ja. Dat is eigenlijk best wel een leuk liedje als het zo Ja, is wel een leuk liedje. 2001. Ja, Limburg, daar komen we! Ja, dan moesten we ook kijken. Dat is wel geweldig. Ja. Het volk beslist. De pap en de zoon, uit Meersen, Luc en Leon Volders. De jongen met carnaval, dan wordt toch weer beslist. Ja. Nee, dat is wel Luc Volders, zeg maar. Ja. En Bram, de dag van tevoren over de generale repetitie en dan hebben we gezien, Alfpoel had een paars heumen aan. En dat dus verder dezelfde overdag gemaakt. Dezelfde overdag. En toen dacht ik van, ja maar er staat Alfpoel met op de bühne achter de lu. Ze petten hoor nou. Nu is Alfpoel, daar zit achterin dezelfde heumen aan en hetzelfde strikje. Ja. Het volk beslist. Het volk beslist. Het volk beslist. Het zwanste leven. En Alf Poel riep altijd van, ja jongens, je doet wat je wilt, het volk beslist wie het LVK wint. En daarop hebben de heren Volders dus een liedje gemaakt. Want er waren natuurlijk niet altijd iedereen het mee eens. Daar moet je een bril op doen. Dik hoor. Toen waren we met 2 liedjes in de halve finale. En dus dat wordt als laatste toegevoegd, weet je nog? Weer laatste. Toen wordt het laatste toegevoegd. Kijk daar. Dus op de achtergrond ook Schaap Puts. Die hebben het 11 overleden. Dat was zo'n half radio-televisie-uitzending al. Dat was toen nog, toen kwam het niet rechtstreeks op de televisie. Nee, maar niet rechtstreeks. Nee, dat was toen nog niet. Ja, en dat is nog alles. Het volk beslist. Het volk beslist. Wanneer de jaar opspringen. Ja, dat is toch een hoogtepunt. Ja, dat is kijk, in zo'n zaal dan hebben ze allerlei vaste lovensmensen, laat ik het zo maar zeggen dan. En dan er is geen Suzanne van Bree. Daar hoeft ze dus niet het is altijd leuk, altijd leuke lui allemaal in de geer. En ja, dat is dus het fijne van. Als ze ooit een keer het gevoel van vastelovend niet gehad hebt, dan krijg ze dat op zijn LVK-finale. Als ze tenminste geest met lui die alle liedjes leuk vingen. Vroeger zoekt echt iedereen alles met. Ja, en wie dat liedje maakte, dan hou je 2 jaar hou je dat liggen. En er was ieder scherfregel nog met die bonnen. Ja. Maar toen, dit jaar, dat was dus... Dat was echt, was veel op tijd dat ik het inzegde. Ja. Het volk beslist is geen zeilende kou. 1994. Dat is het duo Amazatie. En die stonden geraamd. Die draaien momenteel ontzettend veel op, ook op Hoed in Maastricht. En die zingen allemaal Maastrichtse, niet alleen vastelavondsliedjes, maar gewoon allerlei gezellige muziek. Wat varieert van top 40 muziek tot lekkere Jordaanse. Dat ze met een oren doen. Oh nee, dat is Ursula met duo Amazatie. Dezelfde. Ja, juist. Ja. En dat nummer, duo Amazatie uit Maastricht en dat nummer wint.
Was dat? Oh nee, dat was draaien. Dit is echt Maastricht, dit is typisch Maastricht. Een kind zou geleden niet. Nee, maar ook dit soort duo's, dat kind zijn, die hebben we geen. En die gezelligheid heb je daar niet? Nou, dat weet je wel, zeker op een andere manier. Bert en Ursula. Ik dacht dat Ursula toen in verwachting was. We hebben zelfs zijn dochter erover, of beter gezegd, een liedje gemaakt op zijn dochter. Die had Solange. Maar de interessante ding is dat in Maastricht banken en bubbelen. Ik heb dat nu geschuurd, ik weet niet of je dat in Limburg kennen, maar dan bubbelen erbij in Maastricht. Maar we zijn misschien wel het beste wat we ooit gemaakt hebben. En zeker ook in het Maastrichtse is het gewoon een ouderwetse slager geworden wat ze met vastelavond, voor vastelavond, heel veel uur. Ja, ik weet niet of het beste is, maar het is in ieder geval wat het meest is blijven hangen bij iedereen. Kijk eens. Een dansje erbij. Nou, wat zo leuk is, de samenwerking met Maurice en met Harry, met Amazatie. Dat was zo'n vruchtbare samenwerking en dat was een match. Mijn man was van Maastricht, dus ik heb toch 50%. Maastrichts bloed? Ja, absoluut. Ik ben er al groets op. Ja. Groets, niet trots eigenlijk. Moest je brood zien van Maurice? Het is of er bij de Kozakkenboys is. Ja, ook dat hier bij dit team. Ongelooflijk. Heerlijk, ja. Dat is onze eigen evergreen eigenlijk. Wat moeten wij eigenlijk over zeggen? En dat is ook een duo wat helemaal met de Maastrichtse vastelavond bezig is. Mooie, leuke teksten maakt, die veerkantige liedjes die ze niet hebben. Hè. Vergeet niet, vocaal wordt het zo sterk, Amazatie, de tweestemmigheid en ja, dat was voor een team heel apart. De simpliciteit van het liedje. Couplet, refrein, diep is het zonnetje, ja, dat zingt zich. Ja, absoluut. Soepen weg eigenlijk. Trouwens, eigenlijk een beetje omgedraaid, want die man waarvan geleden, mijn vrouw is van geleden. Ja, dus dan spreekt ze ook Gelijns. Ik een beetje Maastricht. Nee, dit vertik ik te niet. 2004. Big Benny. Ja. Toen was het nog echt big, hè? Hij hoeft er wel breed op televisie. Goeiedag zeg. Ik vond het zo leuk dat Benny toen meedeed. Dat wordt dezelfde tijd, nee dezelfde jaar, dat ineens Frans Teunis meedeed. Met een liedje van Guus Meets. Ik vond het zo leuk dat dus de bekendere artiesten ineens ook met gingen doen aan het LVK. Want er is in een tijd geweest, inderdaad, wat ze zegt, dat die gezettelde namen. Tegen absoluut niet met. Want dat kost alleen maar afgehoord. Juist, bang dat ze met de billen bloot moesten gaan. En dat het Ben toen, en ook Frans Teunis, ze hebben er een komaf van gemaakt. En Frans Kronenberg later. Met veel succes. Frans heeft toen gewonnen. 2 keer achter elkaar. Ja. Ik denk dat ze een bekende artiest met aan het LVK, dat drukt en die andere mensen die meedoen, die alleen maar één keer in het jaar aan een liedjesfestival meedoen of op een podium staan, die drukt die met omhoog. En Ben zag van tevoren ook, ik weet het nog, Koos, want dat maakt dat goed dat we gewoon met ons zitten. Ja, maar dat gelukkig niet. Je hebt artiesten met gemaakt die tweets worden en hevig teleurgesteld worden. Volgens mij is dit door zijn broertje geschreven, hè? Door Dree Peters. Dree Peters maakte volgens mij destijds veel liedjes voor Ben. Maar ja, tweede is dat altijd, hè. Kijk in de Tour de France, Jacques Anquetil wint 5 keer en Polydor 2 of 3 keer tweede, of Zoetemelk. Tweede plaats is altijd het ergste wat er is. Daar hebben ze niks gewonnen, Nicole Peters, dochter van Dree Peters. Is er 60 geworden? Zo bij God niet weten. Ik weet dat weer net niet lessen zijn geworden, dat kan ik me herinneren. 17 van die hebben we gewonnen. Ja? Oh ja. We hebben nog een paar flinke achter ons gelaten. Achtergrond, dat koor allemaal dames van de Veldmuus, echtgenotes van de Raad van 11. Ja, ik vraag me af wie Ben daartoe ervaren heeft. Ik weet nog niet of er nog nooit met gedaan is. In ieder geval niet in de finale gekomen, dus ik neem dan ook aan dat er niet met gedaan. In principe wet de jury op het moment dat ze jureren niet
dat dit Big Benny is wat het zingt. Natuurlijk herkennen ze misschien wel aan de stem, maar ze beoordelen puur het liedje. Er was toen nog in een tent. Een feestspel voor jullie, hè? Pas op. Dat is eigenlijk een bonnet oorlog, want die glazen liepen die toch gewoon zelf vol, hè, met wat ik dan van een brief kwam. 1997. Leentjurvel. Ja, Leentjurvel. Ja, Heel succesvol ook in Geleen. Van de Lijntreuvel. Ja. Oh, dat is toch in de diverse regio's en dorpen vooral lui die daar uit afkomstig zijn, hè, uit de plaatselijke revues. Ja. Maar dan moeten ze niet vergeten, zo'n groep, hè, die zijn nog het ganse jaar samen. Ja. Door zo'n revue, door zo'n activiteit en snap je? Anita, Piet en Winkelmolen, hè. Ja, ze bestaan helaas niet meer in die samenstelling, maar het wordt toch een groep die heel veel energie en vrolijkheid op de bühne gebracht heeft. En dat zal wel een liedje zien van Lemmens. Ja, Lemmens, Herman Lemmens, dat er weer. Ja. Dat is heel leuk verhaal is, ik was er zelf bij. De VIP-ruimte, die was gewoon met een rood-wit lintje, een afzetlintje afgezet en die zingen gewoon in de zaal, gewoon ertussen. Ja, geen aparte ruimte, prachtig. Ja, soms vond ik het wel een beetje ADHD-liedjes. Echt hup, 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 ja. Doe de kachel aan, ja. Ja. Nou, dat is echt een hele succesvolle groep. Stimmingmachers. La, yep. Allee, dat toch schoon, man. Ja, ik weet het niet. Ja, nee, kom op. Hey. Ja. Je wil maar alleen een kijken. Ja, wat ooit begonnen is, hè? Geleen. Moet toch een stemming is, hè, zo'n nummer, hè, wat dat eigenlijk de zaal oplaat, opvoert. Hier van de opnames. Camera gewoon tussendoor, vage beelden, ja, dat was nu niet mogelijk. Ja, het is echt uptempo, hè. Rat, boem, paaf. Kom op! Nou, bij mijn weten is dat de eerste keer dat W3 gezongen heeft toen, het grote, hè? Ja, het eerste jaar van W3, 11 jaar geleden. Ja, heftig glazen op de loop. Coach. En ja, dan komt natuurlijk ook de Ierse volk om de hoek kijken. Ja, kijk, ze hebben nog gehoord, geweldig. Ja, 11 jaar geleden, hè? Ja. Het is een echte supergroep. Ja, ze gaan andere genre liedjes waar we eigenlijk tot nu toe in Venlo gewend waren, misschien ook wel in Limburg. Ja, en dat is Quintje manier van schrijven en dit vond ik drek in een topper. Ik bedoel, was ook stoons, iedereen stond al zo. Ja, het was geen traditioneel liedje, hè? Een hoop geklap en flink, absoluut niet standaard. Geen mars, geen wals. Duitse invloeden erin. Iers. En dat vind ik heel knap gevonden van W3, dat men toch zoekende is geweest. Trouwens, er doen heel veel schrijvers van we willen een schet anders, we willen een beetje een moderne jasje eraan geven. Ik hoorde dat liedje voor de eerste keer, maar eigenlijk bedoeld voor Quinn en Hai, z'n tweeën. Dan tiet zo'n Quinn met Hai apart en Quinn met mij apart. En toen hadden we zoiets van, oh, dat had eigenlijk een tweede stem onder. Dat maakt het liedje toch wel wat tof van. Dat hebben we uitgeprobeerd en dat klikte. En zo zijn we met z'n drieën bijeengekomen. En nog.
En nog. En dan ook de tekst, hè, of de glazen, de log. Het is uitnodigen om feest te vieren. Hè? Ja, dit is feest. Dit is stemming. Oh, leuk om die beelden weer te zien. Dat heb ik keilang niet gezien. We zien allemaal de glas, de muziek.